In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met Sjoerd den Daas, China-correspondent van het NOS Journaal. Hij neemt u mee naar het Jereveen van zijn jeugd. De woning misschien net met Sjen, maar ze zitten er nog wel. We eten frikandellen op de oude Koemarkt. Ja, eens even. En we hebben Biet in Oude Haske. Lijkt dit is een hele beste. Sleep in a bedroll of canvas. And no CM's feed on. Ik ben onderwijs naar Oude Haske. Voor een bijzonder treffen met China-correspondent en Jereveener Sjoerd den Daas. We hebben oorsprutsen op het Cerkelplein van Oude Haske. Zijn oer het oud café Dijkstra. Smell your own sweat in the evening. Hey Sjoerd, goedemorgen. Goedemorgen. Zo, goed? Zeker, zeker. Mooi. Welkom. Ja, dankjewel. Waar ben we? Ja, welkom thuis ook, haast ze. Tenminste, dit is een beetje de achtertuin, is maar. Ik kom van de orenkant van het Wetter. Ja. Het Jereveen, ja, dit is de Haske. Maar hier ik wel een protte west. Hier is hier de caravans, is maar wel eens dan hinnekoerst op Sneunte Jonne. Nou weet ik, je praat vloeiend Chinees, maar volgens mij gaat het ook nog aardig knap, maar niet Fries, hè? Nou, het is wel even een schakelje, moet ik zeggen, want ik gebruik het net meer zo vaak in Peking. Nee. Er zijn net volle mensen die ik in het Fries nog een beetje converseren kunnen. Maar Ben ze er wel? ze winnen er wel, maar ik denk dat ze op 3 vingers wel te tellen binnen, zo'n Ja, beetje. precies, Nou, precies. Nou, daar gaan we. I find it hard sometimes to say the way that I feel. I do the very things I hate to do. We rieden door de bosken van Haske Wanne naar een prachtig fietsje bij natuurgebied het Nannewierd. So I try to cover up the Maar dit is echt altijd mooi, zo'n stieltje. Dat zijn echt wel visstekjes waar in viskers het van begint te klappen, ja? Maar het kind haast net missen dat wij aan zo wat moois vangen. Wie meid uw viskakleer, smiet uw angels uit en gaan we weer om naar het China van Sjoerd zijn jeugd. later on I will. Hoe in vredesnaam belonen in Peking, in China? Ik hier een omke, die had in Hongkong werken. Daar ben ik toen bij mijn huid heen gegaan. In een week in een meivakantie. Ja. En dat was eigenlijk het moment dat ik dacht, wauw. Ik hier wel eens bij de Chinees wist hier in het Jereveen. Ja. Maar ik kwam erachter dat ik eigenlijk net zo volle wist van China. Daarna dan begin ik goed te lezen. Dan begin ik met de taal. Dat is dan ik weten worst wat er gebeurt, wat die mensen denken. Cocaïne doch ik net. Maar ik kan me voorstellen dat het wel als een verslaving is maar worst alsmaar meer weten. Hoe is dat voor een Fries om elke dag weer wekker te worden in China? Ja, toch wel vreemd. Heeft een protte momenten, dat is dan de gordijntjes opkniepen dorst. En dat is die toch even kniepen mist. Ik zit hier wel. Daar gaat dit net. Daar gaat dit uit zich net. Nee, er binnen een protte plakken in China. Ik mijn platteland. Peking, je hebt er absoluut net bij. Nee, maar dat is fantastisch. Nog altijd. Het is wel een stuk dreger worden, zeg maar. Het werk. Dat maakt het wel eens wat minder leuk. Ze is constant over die schouder te zien. Hebben we nog mensen bij ons van de politie, van de veiligheidsdienst. Dat heeft er altijd een zinwürdig. Mensen binnen ik wat minder spraakzaam, zeg maar. Het wordt wat risicovoller voor hen om te zeggen wat ze denken. Maar dat maakt het dan ook wel weer belangrijk om het te dwan. Stier wij in Nederland 4 van de realiteit, hoe het er daar rond gaat? We vergeten wel eens dat, denk ik, die 1,4 miljard mensen, dat het ik wel mensen binnen die een mooie tijd hebben willen, die ik een mooi huis willen, een auto en zo. Ja, ja. Die ik een beetje lol gaan willen. Dat vergeten we wel eens. Ja. Ik probeer dat wel sjen te litten. Maar met de repressie onder Xi Jinping en zo is het ik een protte politiek worden, is maar. Om het einde van de dag, ja, binnen mensen net zo hoors. Nee, Die hier in Friesland binnen. zit ik hier te Sjoerd, ik heb iets. Ja. Dit is net een liedje, denk ik. Nee, dit is net een liedje. Nou, daar komt toch, Master Sjen. Hier kunnen we wel aardig van niet op een barbecue, denk ik. Nou, daar was toch heel wat van haar. En dat is wel mooi. Dat is mijn snoeken. Ik altijd zo eigenlijk maar elke vissoort. Als ze van het veen komen, het zwarte veenwater, dan wordt die vis kijk, heel donker. Heel donker. Een stuk donkerder dan dat ik ze wel zien. Ja, ja, dat komt echt door het veenwater, het zwarte water.
Ja, mooi. Ja, prachtig. Dat gaat er weg. Time worth having has been long time. Wie hel je de angels in en rieden naar het Jereveen. Het dorp dat Sjoerd, Hikke en Tijn is en nog altijd wennend als er in Nederland is. Wie binnen onderwijs naar de oude koemarkt. Het plak daar hij goeie oortinkers van had. En volgens mij is dit wel een bijzondere plak van je, hè? Midden in het centrum van Jereveen. Een gouden plak nemen ze het ik wel. Daar kwam dan heen is maar als 15, 16-jarige. Hopen dat het ID-kaart net controleren wordt, is, maar dat is naar binnen taan meest. Het is toch een beetje de plak waar ik een stukje opgegroeid ben. En misschien van een liet jonkje, misschien geen grutte man worden ben, maar toch iets grutter geworden ben, is maar. Volgens mij zit hier een snackbar en nevens mij wie stond daar ook wel eens te vinden, of net? Nou ja, dat trode weekends is, maar als we tussenooren hier of zo, dan wie het thuis het pension. Het weekend, ja, het houdt je wie eigenlijk het voorprogramma voor de Henny Ris. Om nog een klein deltje eventjes op te halen. Ja, wist. Zelfs die eerste woorden Chinees had die binnenleerd, toch? Van een werknemer. Nou ja, de binnen net zo volle mogelijkheden in Jereveen om die Chinees een beetje te oefenen in de praktijk is. Maar op een gegeven moment kwam hier een eigenaar uit China en dat heb ik wel eens proberen. Misschien weer dat soms wat irritant, want ik dacht ik probeer het maar gewoon. En het weer hartstikke druk hier op Snijntejonne. Maar toch altijd een liedse conversatie over een frikandel of wat was dat moet toch kennen tussen toch. Ja. What can you do? What can you do? En die frikandellen hadden ze nog altijd bij de snackbar op de koemarkt. Goedemiddag. Goedemiddag. Zorg eens even. Dit ligt het erop. Kijk eens aan. Lekker eten. Als het in China ik wil frikandellen. Het is een prottengerecht en weer als het net precies wist wat erin zit. Dat is maar de frikandel extra. Maar de frikandel zelf heeft er net. Dus wat ik nou doe, dat ik op een gegeven moment zelf begon ben ik met het meisje van frikandel. Maar zo goed als hier maken ze daar toch mee. So tell me what's wrong with feeling I'm En met een volle buik litten we het Jereveen naar Efterhuis en rieden we naar ons visplak in Oude Haske om verder te visken en we weer om te gaan naar de Frieske roots van Sjoerd. Viel die nog steeds een Fries? Ja, misschien nog wel meer dan vroeger. Het Abel Enstra stadion, Snijntermidje op de tribune, het Friesk volkslied, jongen. Ik vond het altijd mooi. Nou vind ik het prachtig als ik het jaar, als ik Snijns is maar in Beijing in een sportsqualler of zo zit. En dan heeft Snijn in Friesland op de radio in de airpods. En dan jest dat vanuit het Abel Enstra stadion. En dan is het melancholie. Ik weet net wat het is, maar dat beeld die misschien nog wel meer Friesk. En ik denk dat we misschien ook wel wat grutsker wezen maaien. Of moeten wezen misschien wel op wat we hier hebben. long time lover, have you gone? Het leven in China is voor Sjoerd net altijd een noffelijk avontuur. De afstanden van thuis zwaren soms van grote zwierigheden. Dat ondervindt Sjoerd dit hier, als hij heid versteert. Die heid is eigenlijk best kwadlien, is die stoorn. En nou ja, goed, dat is helemaal als Safir, als 10 kilometer verderop is dat natuurlijk een heel, misschien nog wel een lastige rit, of net? Ja, nou ja, dat is altijd zeg maar, de grote angst dat er wat gebeurt. Maar in heid, mem, vreun en de angst is maar dat er wat gebeurt. Ja, die kwam uit. Ja, ik ben 3 keer weer rondwest in die tijd. Mijn heid hier kanker. Maar ja, dan komt ze weer om. Pak ze de koffer weer. En ja, gooit ze dan een zwart pak in of net. En een zwarte stropdas. Nou, dat heb ik wel dient. En nou ja, gelukkig hebben we nog 2 weken of zo hoornd. En eigenlijk is het volle meer dan in de jaren daarvoor. Ja. En wie wat vluchtiger. Dit wie echt wat langer. Weekend erbij wezen, mij op paard, naar Green staan, naar een dokter. Nou, op een gegeven moment is het dan wel gebeurd. En ja, dat is al een keer nog wel wat. Ja, het is recent. En daarmee, ja, de woning is misschien net met Sjen, maar ze zitten er nog vol. Ja. Ja. In my mind, I can save it all. I can bring it all back to life. In my mind.
Ja, dat gaat het. En watsie. Kom maar. Trobby te nou, ik. Ja, met de blikstender. En tik hem maar gewoon. Ja, daar hebben we er weer een. Blikstender, dit is een hele beste. Potverjan Hinnekomt. Dat is zien. Dit zijn echte rovers. Ja, Er zitten alleen nog jermkes, maar ook lietse orenvisjes op. alles gaat er wel in, sis. Alles gaat erin. Dit is eigenlijk zijn snackbar klant, sis, maar hier van de Oordenveenscheiding. Ja, die hiet alles wel. Dan maakt de Sjenssjoerd. Dan gaat er. En wat is dat eigenlijk in het Chinees? Biet. Kist wel steeds het 2 uur. 2 uur? 2 uur. 2 uur? Dat is nog even een oefening. Ja. Dan is die kant wel uitgekomen. Na je week in Biet, Willem Waardpiek. Hier neemt dus mij naar Sien Noordburgen. Goeie!